Dames en heren, goedenavond. Meneer Nijli, welkom. Goeiedag. Waar is mijn naam? Of ben je dit anonieme jongens? Dat weet ik niet. Dat hebben we eigenlijk van tevoren niet afgesproken. Maar ik denk dat ze best anoniem kunnen blijven. Ja? Ja. Wie is zanger Nijli? Zanger Nijli is een beetje een uit de hand gelopen grap van iemand die graag muziek maakt. En nou ja, tot nu toe lach ik me nog steeds rot. Dus, Is dat fantastisch, hoor? ja, dat is fantastisch. Hè? Ja. Ja. Wat doet ja, de clubs, de kroegen, de dorpsfeesten? Ja, het zijn voornamelijk festivals. Ik ben 3 jaar geleden zijn we begonnen en toen was het gelijk Zwarte Cross, Douwpop, Jera, Badpop in Waardland en Hoenekop Festival natuurlijk hebben we even eventjes gedaan. Dus het zijn voornamelijk dat soort dingen, maar ik ben overal voor te porren.